In Overtoomse Veld ligt de eerste klimaatneutrale nieuwbouwwijk van Nederland, Stadstuin Overtoom. Hier wordt al lang en breed gewoond en er wordt nog steeds gebouwd. Jingles en haar gezin en meneer Rijns zitten al bijna 2 jaar in hun sociale huurwoningen. Patrick Daan woont nog maar net in zijn koopappartement en het huis met tuin voor Loes Bazen en haar gezin wordt over ongeveer 1,5 jaar opgeleverd. Nou, ik ben Amsterdamse al mijn hele leven. Ik ben hier geboren. Ik was wel eens buiten de ring geweest, ja, maar dat is iets waar je inderdaad niet zo vaak komt. Totdat we gingen kijken en er nog eens over nadachten. En ja, wel beschouwd, zo ver buiten de ring zijn we al niet eens. Maar dan nog is het natuurlijk eigenlijk heel arbitrair om te zeggen dat de stad daar stopt. De woning die we nu hebben gekocht, dus een gezinswoning, die is 130 vierkante meter. En de vraagprijs was 330 uit mijn hoofd, rond de 330. Moet je nog wel een parkeerplaats bij kopen. Maar dat is een behoorlijk lage prijs voor Amsterdam, voor een huis met een tuin. Meneer Rijns, u woont hier nu 1,5 jaar. Hoe bevalt de woning? Niet prettig. Het bevalt me niet. Ik moet een trap af om erin te komen, trap op of weer naar boven te komen. Daar ben ik niet gewend. En trouwens, het is net een gevangenis. Ook de omgeving is net een gevangenis. De mensen die zijn net bang om met je te praten. Hoe was het hier vroeger? Vroeger, ja, was het open. Ja, de zaak was open. Je kon de mensen zien. Je kon ze mensen ruiken als het ware. Hè? Als iemand wat stond te koken, dan rookte gewoon. Hè? God, wat denk je, dat is lekker. Hè? Wat kook je? En dan kreeg je een bord eten van de mensen. Hè? Weg. Weg. Allemaal weg. Ze zijn allemaal krampachtig voor zichzelf geworden. De omgeving was vroeger, dan hoorde je veel lelijke dingen. Maar nu is dat minder. Want er waren veel buitenlanders natuurlijk, de helft is weg. Ik weet niet, misschien hebben ze daardoor gedaan, ik weet niet wat hun echte redenen waren. Maar het is heel wat verschillend, vind ik zelf. Ik heb ook leukere buren hier, dus gelukkig, en dat bevalt me zeker goed. Dus mijn buren zijn allemaal goed. Andere buren, niet alleen Turkse, maar andere buren allemaal goed. Is het goed gemengd? Ja, dat wel. Ik kom uit de Baasjes vandaan. Ik had daar een huurwoning samen met 2 huisgenoten. Nou, ik wilde eigenlijk wel iets voor mezelf, het liefst kopen. Toen kwam ik stom toevallig dit project tegen. En ik was eigenlijk direct enthousiast over de wijk die het is. Hè. Een mooie nieuwbouwwijk die voldoet aan alle hedendaagse maatstaven. Ook op het gebied van klimaatneutraalheid. En de prijs die voor de woning gevraagd werd. Wat heb je betaald? Ik heb 160.000 euro betaald voor deze woning. En hoeveel vierkante meter? Het is 65 vierkante meter. En wat verwacht je van dit buurtje? Ik verwacht dat het buurt toch wel een leuke, hippe wijk gaat worden. Dat heeft ook wel te maken met het feit dat er heel veel nieuwbouw wordt gerealiseerd in deze buurt. Dus de soort mensen die in deze wijk gaan wonen, zullen wel heel anders zijn dan wat hiervoor woonden. Dus ik verwacht wel dat de wijk daar ook in mee verandert dan. Benieuwd naar nog meer nieuwbouw in de stad? Kijk dan op amsterdamwoont.nl.